In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ik laat u vandaag de beroemde CSI zien, de BMW 3 liter CSI. De 1.9 zo gezegd. En niet zonder reden, maar het is niet de hoofdrolspeler van vandaag. Wat wel de hoofdrol speelt is de mechaniek die hierin zit. En dat heeft te maken met de volgende auto. En die laat ik u nu zien. Ja, het is natuurlijk ook heel mooi om te zien. Maar we hebben zoveel moois. De CS of de CSI, het gaat in ieder geval om de coupé. Die is eigenlijk nog beroemder geworden. Uiteindelijk in de rensport. Kijk, dat bedoel ik dus. Dus deze is volledig opgebouwd van normale standaard 1.9. Dus dit is replica, voor de duidelijkheid. Wel heel mooi gemaakt. Oh. Maar uiteindelijk is het niet de auto waar het om draait vandaag. We gaan nog een stapje verder. Maar wel diezelfde zescilinder die hierin zit. Daar gaat het om. Kijk, wat boven staat is een auto die gebouwd is op een bestaand concept. En daar een racewagen van gebouwd. Maar nu komen we bij hetgeen wat BMW altijd heeft gewild om Porsche, dwars te zitten natuurlijk, om een eigen racewagen te bouwen. En dan komen we bij de M1. Die is gebouwd als racewagen. Dit is weliswaar een straatversie. Om gehomolegeerd te krijgen moesten ze er 800 bouwen. Maar het probleem was, BMW was niet ingericht op productie van 800 auto's. Er werden duizenden auto's gemaakt. Dus ze zochten partners in het buitenland, in dit geval Lamborghini, om de ontwikkeling van deze auto waar te maken. Kunststof carrosserie, middenmotor, hadden ze helemaal geen ervaring mee. En dan komen we weer op het belangrijkste verhaal eigenlijk. Eigenlijk ligt er weer dezelfde motor in als in die CSI en in die Alpina. Maar bij Lamborghini hadden ze een probleem. Die stonden op het punt van faillissement. Dus de samenwerking van Lamborghini ging 5 minuten voor 12, ging alles mis. Nog sterker, ze hebben 's nachts de prototypes bij Lambo opgehaald in Italië en 's nachts vervoerd naar Duitsland. Het lijkt wel een jongensboek niet, maar zo is het gebeurd in werkelijkheid. Kijk, om terug te komen op de basis waar we mee begonnen is. Waar we mee begonnen was de 3 liter motor van de CSI. Of CS, hetzelfde. I wil alleen zeggen injectie. En de CS is carburatoren. Carburatie dus. Kijk, de basis ligt ook in deze motor. Alleen deze motor die is gekieteld tot 3,5 liter. Want BMW, ja, die wou een raceauto bouwen. En ze wou met zo min mogelijk kosten een raceauto bouwen. Alleen ja, dat verhaal met Lamborghini dat liep natuurlijk helemaal uit de klauw. En bij Bauer hebben ze hem uiteindelijk afgebouwd. Dus ze hadden ook heel veel problemen met toeleveranciers, met onderdelen. Dus de hele organisatie om dit project was eigenlijk niet BMW's, zeg maar. Dit is eigenlijk gebouwd ook als de tegenhanger voor Porsche. Porsche was en is nog steeds de grote concurrent. En BMW die vond dat ze ook wat moesten doen met het hele sportieve gebeuren. Nou, dat is eigenlijk, maar dat durf ik haast niet te zeggen, alle BMW-liefhebbers oren dicht, niet gelukt. Ja, kijk, Porsche staat en stond en staat nog steeds op eenzame hoogte. En BMW heeft dat de plank misgeslagen. Eigenlijk een soort concurrent van Porsche hebben ze zo'n auto ontwikkeld. Ik denk, daar gaan we mee verder. Maar het project strandde natuurlijk al direct door Lamborghini op het punt van faillissement stond. Toen strandde het hele project al. Dus ja, en ze zijn er direct mee gestopt. Toen kwam dan achter dat dat niet werkt. Als het niet in een eigen fabriek gemaakt wordt, komt het nooit goed. Want dan kunnen ze nooit de kwaliteit leveren die een Porsche kan leveren in een eigen fabriek. Kijk, hij toont zijn ware tanden. Daar waren we nog niet achter gekomen. Ik vind het gewoon leuk om iets gegeesteld te worden. 22.000 kilometer in 35 jaar tijd. Dat is ook wel heel weinig.
Kijk, we zijn hier bij de Woeste Hoeven in Beekberg. En dat vind ik zo'n romantische plek. En het contrast met deze auto, met die felle kleur, vind ik schitterend. Ik moet even wat vertellen over de Woeste Hoeven. Kijk, u ziet het, 1771. Daar, met die grote deuren, daar liepen vroeger de koetsen. Daar stonden de koetsen. Daar kwamen de mensen met de koets. En dan werden de paarden verzorgd. En daar zaten de mannen natuurlijk aan het grote pot pullen bier. Ik zie het helemaal voor me. Leuk toch? Men schrijft die BMW heeft niets van een BMW. Dat is gewoon totale onzin. Want die embleem van BMW, maar het BMW-logo zit er ook nog steeds in. En er zijn mensen die zeggen, ja, maar hij is helemaal niet mooi. Wat is er niet mooi aan die auto? Die auto is prachtig. Moet je nou eens kijken wat een vorm. En dit, beetje Lamborghini 400, hè? En moet je eens kijken hoe mooi allemaal. Maar die extravagante kleur, dat maakt hem nou zo mooi. Het is genieten, ja. Dit is echt genieten.